Ja, goed zo, keurig. Kijk maar hoe ver je met hem kan. Kijk maar wat lukt. Probeer zelf maar gewoon een beetje. Ja, en anders ga je gewoon deze kant op als hij het eng vindt. Braaf. Hier is hij al geweest, dus dat weet hij. Goed. Oh, hij is ontspannen. Braaf. Knappe jongen. Dan kijk je zomaar of je hem op de andere hand kan krijgen. Ga ik even uit de buurt. En dan ga je kijken waar je naartoe gaat. Daar naar kijken, naar buiten kijken. Ja, draai die kant op. Oh ja, ik dacht ik ga kruisend ga ik. Ik ga zo. Nou, geef niet, lopen. Kom maar deze kant op. Oh, je gaat het anders. Ja, doe maar wat je zelf wil. Dit heb je zelf gedaan? Ja. Kijk, nou dat is helemaal goed. Keurig. Nou moet je de teugels gelijk houden. De buitenteugel moet net zo lang als de binnenteugel zijn. Dat je een beetje contact houdt. En dan links rechts een beetje zachtjes aansporen. Hij heeft natuurlijk moeite met die teugels, want hij snapt daar niks van. Maar het is de bedoeling dat je probeert zeg maar contact op allebei de teugels evenveel. Goed zo, dat is braaf. En dan laat je hem weer vieren, weet je. Dus je probeert je rechterteugel iets korter ook. Ja, goed zo. Keurig. Goed zo. Braaf. Ja, goed zo. Oh ja, die gaat zijn veren doen. Ja, geef niet. Steek maar gewoon over. Goed zo. Bijna de hele bak. Als die pauw er niet zit, orde gaan ze wel. Ja. Kijk, en nou kunnen we iedere keer dit gewoon doen. Alleen maar oefenen met sturen. Ja. En halt houden, stap, halt, ja. Stap. Kijken of dat kan. Ho. Braaf. Ja, goed zo. Belonen. Keurig. Brave oortje. Mami. Braaf. Stap. Stap. Ja. Stap. Hij snapte de ballen niet van. Ga maar stappen. Kom maar. Stap. Kom. Ik geef al mijn macht. Maar ja, braaf. Ja, nu komt hij achter jou aan hoor. Stappen. Dan doen we naar buiten. Goed zo. Keurig. Braaf. Heel braaf. Als ik jou was en je zegt, dit is het, stop je, ga je eraf. Braaf. Goed zo. Want eigenlijk is dit heel braaf wat hij doet. Had jij hem stopgezet? Nee. Braaf. Goed zo. Knap.